Volkert van der Zee, waar zijn we hier en wat joggen we? We zijn hier in de Bandspolder, steeds maar. Dat is een gebied van de natuurmonumenten. En daar in de Aberdeen Engelskei Roem. In de tijd heb ik ooit eens een bedrijf gekocht en er zit een enorme stal bij. En die stal die is hier leeg. Ik denk, ja, wat maakt maar die stal? Want ik ben van origine ben ik akkerbouwer. En toen dacht ik, nou, zal ik eens een PK-keepje. Dus toen heb ik een PK omgekocht. En zei je dat een beetje uit de hand gelopen, zeg maar. Want hoeveel staan er nou ondertussen? Je staan ongeveer 150 k. Ja, dan is het te horen. Ja, ja, klopt. Ja. Klopt. Ja. Bedankt hè. Lekker man. Ja, lekker. Eentje bij. Lekker hoor. Eentje bij.